Het lange wachten is voorbij. Jongens en meisjes, zit je er klaar voor? En nu de ogen en oren open, want hier is de kinderkrom. Ik ben bij de kinderkrom terechtgekomen omdat Peter Joosten mij zag op tv. En Peter Joosten is eigenlijk de producent, de bedenker van de kinderkrom. Die woonde in hetzelfde dorp en die dacht, die doet het wel leuk op camera. Ik ga haar eens vragen of het haar wat lijkt om een kinderprogramma te presenteren op tv. En volgens mij heb ik daar meteen ja op gezegd. Wil ik dansen. En wil ik zingen. In de kinderkrom zat ik op een stoel. Ik had een pop op mijn schoot, Jippe. En dan kwamen altijd kinderen op bezoek. En dan hadden we soms een thema, maar daar weken de kinderen natuurlijk altijd weer vanaf. Je kan kinderen natuurlijk kun je interviewen, maar ze kunnen op elk moment ook weer zeggen, wij hebben een zwembad thuis. Dus dat was altijd heel erg leuk, heel spontaan. Chocola voor jou? Voor mij? Oh, dat vind ik echt superleuk. Jippe, best toch ondankbaar zeg. Kies je iets lekkers en dan ga ze zo doen. Trek er helemaal niks van aan. Ik ken gewoon dialect praten. Waarschijnlijk zullen mensen wel huren dat het niet mijn moedertaal is. En waarschijnlijk kunnen ze ook wel huren dat ik ergens uit midden Noord-Limburg kom. En niet uit het zuien. Maar het is grappig, want ik spreek het dus niet meer zoveel. Dus ik moet altijd even, zelfs nou, even denken van, oh ja, wie gaat het ook alweer? Maar, zoals huurs, het dialect kan ze er toch niet helemaal uithalen. Dit is witte kool. Ook heel gezond. Dus stel ik voor om jullie hier achter mevrouw aan te sluiten, 2 rijen. Ik vond het heel erg leuk eigenlijk om met kinderen te werken. Want echt goede vragen stellen als journalist, dus van volwassen tot volwassen mens, is echt een vak apart. En met kids kon je het een beetje op gevoel doen. En kon je ook een beetje kijken van, heeft hij er zin in of niet? En een beetje prikken soms. Ik vond dat stiekem eigenlijk het allerleukst. Ik was juist heel blij dat het een kinderprogramma was. Ja, we kennen je natuurlijk van het KVL. Maar vertel even gewoon eens Wim Bestig. Ik ben Joël van Eestwijk, ik ben 12 jaar en ik kom uit Boulder. Oké, en dich? Ik ben Aniek Jacobs, ik ben 12 jaar en ik kom ook uit Boulder. Ja, en deze twee die kennen dansen en zingen geweldig. Ja, jongens en meisjes, maar we gaan nu eens eerst even kijken naar Jippe's Topjobbers. Ja, en dat is een nieuwe serie. En dan ga ik telkens kijken wat ze later kunnen speuren. Nou, de stem van Jippe, dat was Peter Joosten. Dus de bedenker en de maker van de kinderkrom. En ik was degene die echt probeerde te begrijpen welke kant het op ging en hoeveel hij aan het spreken was. Dus ik deed echt, zeg maar, ik had gewoon die arm in die pop en ik probeerde dat een beetje, nou ja, echt te laten lijken. Dat was een gedeelde baan. En wie het stig? Vrouwtje Derks. En dan komt ze ook uit de Melders, hè? Ja. En hebben ze ook 11? Nee, Wie had bestig dan? 12. 12? Nou, welk liedje gaat je doen? De Feestverkers. Zeg je al bijna voor. Als we op locatie waren en ze wisten de kinderkrom die komt langs om te filmen, dan vroegen ze nog wel eens om een handtekening. Ja, de handtekening. Ik was aan het denken, maakten ze ook fotootjes, maar de kids hadden toen nog geen telefoons. Ik ben Roos en ik heb een goed voornemen voor 2013. Minder geweld met sport. Ik ben Bram en ik wil in 2013 profvoetballer worden. Ik ben Elise Geert en ik wens iedereen vrede op aarde. Nou, dan gaan we maar eens kijken en hopen dat de kinderen binnen zien, toch? Ja, want dan zul je wel wat doen. Nee, wat zeg ik? Wat rijden een kinderkom heb ik gehuurd. Nou, wij gaan kijken. Het zal toch niet? We zullen toch niet te laat zien? Het is een verkeerde dag. Het was toch wel vandaag? Nee, het moet hij zien. Kom je even opzitten. Ik heb dat altijd heel erg leuk gevonden, dat bij de kinderkrom de kinderen totaal centraal stonden en echt een stem kregen. En er werd echt het kind zijn gevierd. En kinderen zijn vaak heel wijs. Iets wat wij als volwassen mensen soms weer een beetje kwijtraken. Je denkt hoe ouder je wordt, hoe wijzer je wordt, maar soms kan een kind zo heel eerlijk en precies omschrijven hoe het zit. Dus ik vind het geweldig dat de kinderkrom die stem is geweest voor de Limburgse jeugd.